koninklijk bezoek in Geldermalsen, waarvan alles gebeurt op het gebied van duurzaamheid. Tijdens het werkbezoek bezocht de koning onder meer een voedselbos. Henry Lenverink wordt tijdelijk de commissaris van de koning in Gelderland en vervangt de in opspraak geraakte John Berends. Het najaar is begonnen. Een verrassend goede periode om planten en bloemen juist nu te zaaien. Allemaal heel interessante voedselplanten voor bijen en andere insecten. Goedenavond. Hoog bezoek vanmiddag in Gelderland van koning Willem-Alexander. Hij was daar te gast in Geldermalsen bij burgerwindcoöperatie West-Betuwe. Waar gesproken werd over de duurzame doelen en de investeringen in de regio. Ook kreeg hij een rondleiding in het voedselbos Lingehout. In zijn zwarte Audi kwam de koning vanmiddag bij het duurzame voedselbos aan. Het bos is onderdeel van de burgerwindcoöperatie West-Betuwe. Er is een uitgebreide rondleiding, want er is genoeg te vertellen aan de koning. Wat wilde u aan hem kwijt? Ik wilde vooral laten zien dat dit een andere manier is van landbouwbedrijven. Samen met de natuur mee. En dat een alternatief kan zijn voor gangbare landbouw die wel klimaatbestendig is. En bovendien ook nog heel sociaal en coöperatief. Na een wandeling langs de gewassen is het natuurlijk ook tijd om te proeven wat dat allemaal oplevert. De vraag is natuurlijk of de koning ook een groentepakket heeft besteld bij het voedselbos. Nee, hij heeft niks besteld. Hij heeft wel eventjes onze groenten geproefd in de kiesjes die we hier hadden klaarstaan. En na het voedselbos staat de What Hub op het programma. Een bijzonder laadplein voor onder meer elektrische voertuigen. Het bijzondere van dit laadplein is dat het een heel groot vermogen heeft. En dat kan eigenlijk alleen maar als je hem direct achter een windproject of een groot zonneproject plaatst. En het is helemaal ingericht om accu's die in de bouw worden gebruikt op te laden. En dat laadplein wordt dus feestelijk geopend door de koning. Dit keer geen lintje, maar een druk op de knop. Op naar een energieke en vooral duurzame toekomst. Het Rijnstatenziekenhuis in Elst is zojuist geopend door minister Ernst Kuipers van Volksgezondheid. 2 ziekenhuizen maken plaats voor 1 ziekenhuis naast het station in het dorp. Hey, zo, goedemiddag. Welkom. Dankjewel. Heel leuk dat je er bent. Met veel plezier. De minister opent het ziekenhuis nadat illusionist Victor Mits een goocheltruc uithaalt, waarbij de uitkomst de datum van vandaag is. Houd er maar uit. Dan mag je het open verhouden. En laat maar even recht voor je uitzien. Inderdaad, daar staat het getal. Het ziekenhuis richt zich vooral op dagbehandelingen. Het accent ligt op dagbehandelingen en polyklinische zorg. En ik denk dat dat ook is waar de gezondheidszorg naartoe gaat. Die zorgkosten die zullen blijven stijgen. Stijgen alleen de salarissen al, hè, om maar iets te noemen. Maar wij doen daar wel een belangrijke stap in. Wij komen van 2 locaties met in totaal 26.000 vierkante meter. En we gaan terug naar een locatie zoals hier van 12.500 vierkante meter. Het is het eerste ziekenhuis op waterstof dat in het ziekenhuis zelf geproduceerd wordt. En daarmee is het ook een flinke verduurzaming. Want het is een beetje gek. We weten dat gezondheidszorg een van de grootste vervuilers is van het milieu. En aan de andere kant weten we dat mensen van milieuvervuiling ziek worden. Dus eigenlijk maken we in de gezondheidszorg mensen indirect natuurlijk soms wel een beetje ziek. Nou, als je die cyclus kan doorbreken, dat lijkt me fantastisch. Na anderhalve week onrust over het vermeend wangedrag van commissaris van de koning John Berends moet er weer rust komen op het provinciehuis. En daar moet Henry Lenverink voor gaan zorgen. Hij neemt de taken tijdelijk over van Berends. Berends legde zijn functie neer in afwachting van een extern onderzoek over vermeend wangedrag. Daarvan wordt hij beschuldigd. Tot het onderzoek is afgerond wordt hij vervangen door Henry Lenverink. Die was 20 jaar burgemeester in Leiden en werd gisteravond voorgedragen door demissionair minister Hugo de Jonge. Dus een bestuurder met een enorme staat van dienst. Enorm degelijke bestuurder die echt rust brengt ook hier op het provinciehuis. En ik denk dat dat heel belangrijk is. Iemand die heel erg gericht is op de mensen, die ook verbinding kan brengen in de organisatie. Eén brok degelijkheid en dienstbaarheid. En daarmee denk ik echt ook iemand bij wie de provincie in vertrouwde handen is. Voordat Lenverink burgemeester werd, was hij 10 jaar lang wethouder in Arnhem. Met soms ingewikkelde dossiers, zoals de prostitutie.
Daar moet je maar een beetje rijden. Iemand die naar de boeren gaat, heeft het beste ritje voor over. Dat is echt geen probleem. Wethouder Lentverink had een zware avond. Hij deed erg zijn best de bewoners gerust te stellen, maar veel succes had hij niet. Ik hoop dat het een beetje duidelijk geworden is dat er nog een heel proces moet verlopen voordat de ontwikkeling hier daadwerkelijk van de grond komt. Maar dat is lang geleden. Inmiddels is hij al 20 jaar weg uit Gelderland. Maar volgens de jongen is dat geen probleem. Het is denk ik heel gezond om juist enige distantie te hebben ten opzichte van de Gelderse politiek. Om ook in alle onafhankelijkheid te kunnen opereren. Maar juist wel Gelderland ook te kennen. Nou, als je 10 jaar lang wethouder bent geweest van Arnhem, dan ken je de provincie. Planten en bloemen zaaien we vooral in het voorjaar. Maar juist het najaar is ook een moment om inheemse zaden te zaaien. Want niet voor niets laten ook planten in de natuur in de nazomer en in het najaar hun zaad vallen. De Bijenstichting roept op voor wie wil dus nu te zaaien. Deze inheemse planten zijn belangrijk als voedselbron voor alle wilde bijen in Nederland. En die hebben het kort aan voedsel, dus hiermee help je de bijen in Nederland in jouw tuin als je dit soort zaden uitspreidt. Deze vrijwilligers bij de Bijenstichting in Vorden helpen met het inzaaien. Heel leuk werk om te doen. Ja. Prettig, het is vermengd met zand, dus dat strooit lekker, makkelijk. Want als je die zaden normaal gesproken uitstrooit, dan leggen ze allemaal op een kluitje. Ik ben heel benieuwd wat erop komt. Sommige bloeien het eerste jaar, andere pas na een aantal jaren. Die zijn vaste planten, zoals wij noemen. Allemaal heel interessante voedselplanten voor bijen en andere insecten. Sommige inheemse zaden kun je het beste juist nu inzaaien. Het grootste geheim is dat het voorjaar droog is. Dat je moet water geven, dan spoelen de zaden weg. Terwijl het najaar is en de bodem warm en het is vochtig. Dus in het voorjaar gaan ze, heel vroeg in het voorjaar, in maart gaan ze alweer kiemen en groeien. Door je de juiste bloemen te zaaien in jouw tuin, kun je bijen, vlinders en alle andere insecten helpen die zo belangrijk zijn. Want die bijen en die insecten die bestuiven ons voedsel. En we kunnen eten dankzij die bijen, maar ook alle inheemse planten worden, 80% wordt bestoven door bijen en andere insecten. Dus ze zijn ontzettend belangrijk in de voedselketen. De Graafschap doet voor het eerst sinds 2 jaar weer mee in de top van de eerste divisie. Morgen wacht koploper Roda JC. Ik denk dat het een goede groep is, zo samen. Zometeen een vooruitblik. De gemeente Arnhem gaat met Oud en Nieuw een vuurwerk- en lichtshow organiseren. Het evenement komt in de plaats van het afsteken van consumentenvuurwerk, dat door een lokaal verbod dit jaar niet meer mag. De vuurwerk- en lichtshow wordt gehouden bij de stadsblokken. De John Vosbrug wordt die avond afgesloten, zodat inwoners daar samen kunnen komen. Burgemeester Marcouch zal kort voor middernacht het woord nemen en met het publiek aftellen richting het nieuwe jaar. Een leegstaand pand in Hattermerbroek is afgelopen nacht in vlammen opgegaan. Het gaat om het gebouw van hostellerie Vogelenzang aan de Hanesteenseweg. Van de Valk had daar ooit plannen mee. De rook was in de wijde omgeving te zien en trok zelfs over de A50. De oorzaak van de brand is niet bekend. Om duurzame energie op te wekken zijn de laatste jaren windmolens en zonneparken als paddenstoelen uit de grond geschoten. Maar de blik van de provincie reikt verder. Er is ruim 100.000 euro beschikbaar gesteld om te onderzoeken of er een waterkrachtcentrale kan komen bij de sluizen van Driel. De Nederrijn heeft bij het stuwcomplex van Driel een verval van zo'n 2 tot 3 meter. De energie die daarbij vrijkomt zou goed moeten zijn om zo'n 1000 huishoudens van elektriciteit te voorzien. En dat water stroomt nu via de 2 inlaten aan de zijkant, de noordkant en aan de zuidkant, de rivier weer in. En ook in het midden, en daar zie je ook de turbulentie die daar ontstaat. En dat is het fijnregelkanaal. Op die 3 plekken willen wij turbines plaatsen. Toch staat niet iedereen te springen dat er mogelijk een waterkrachtcentrale bij Driel komt. Volgens Stichting Ravon is het een nieuw obstakel voor vissen. Dat zorgt ervoor dat vissen op hun route afgeleid raken. Vissen die stroomafwaarts komen zwemmen, die hebben kans om door die waterkrachtcentrale heen te gaan. Veel vissen overleven dat niet. En dan is het heel moeilijk om met die turbines zo weinig schade te veroorzaken. Dus wat je ziet is dat daardoor vaak geen waterkrachtcentrale meer gebouwd mag worden. Of de bestaande waterkrachtcentrales worden grote delen van het jaar uitgezet, omdat er op dat moment meer vissen de rivier afzwemmen. En dan heb je nog steeds niet continu stroom. Er zijn waterkrachtcentrales gebouwd inderdaad die visonvriendelijk zijn. Maar die zijn gebaseerd op oude technologieën. Met meerdere partijen wordt daarom gekeken om de waterkrachtcentrale in Driel zo visvriendelijk mogelijk te maken. Het is de bedoeling dat er in 2026 voor het eerst elektriciteit wordt opgewekt.
De Graafschap maakt zich op voor een heuse topwedstrijd. Morgen komt koploper Roda JC naar de Vijverberg. En er is geen enkele reden voor ontzag, want de Graafschap is goed bezig. En doet voor het eerst in 2 jaar weer mee in de top van de eerste divisie. De Graafschap maakte dit seizoen een valse start. Maar de ploeg van trainer Jan Vreeman heeft zich herpakt. Na 3 overwinningen op rij is de Graafschap gestegen van de 16e naar de 5e plaats. Dan ziet de wereld inderdaad een stukje anders weer uit. Dus we staan nu goed voor en we hopen dit door te trekken nu naar Roda toe. Oase van rust natuurlijk is wel lekker werken. Ook voor jonge jongens die zich graag die kansen willen grijpen. Dus dat is voor mij ook hartstikke fijn om dat te merken. Dat het meteen wel een seizoen kan worden waarmee je gewoon mee wilt doen. Zeker om die play-offs te halen, maar misschien wel meer. Alexander Buettner speelt morgen weer met een masker vanwege zijn gebroken neus. De goede sfeer in de selectie vormt de basis voor het huidige succes. Een jonge groep waar veel plezier in zit, veel vrijheid. En ik denk dat het een goede groep is zo samen. En een enorm achterhoeks regionaal karakter heeft deze selectie. Dat wil je als de Graafschap zijn eigenlijk altijd wel, maar dat is niet altijd haalbaar. Ook voor het publiek denk ik dat die dat ook wel mooi vinden, dat zoveel jongens uit de eigen regio komen. Tot zover deze uitzending. Op onze site gld.nl en in onze app meer over de Radboud Universiteit, die een onderzoek start naar het grensoverschrijdende gedrag van een hoogleraar psychologie. Mooie avond verder. Goedendag. Ja, de dag die begon toch zeer aangenaam op veel plaatsen in Gelderland. Er was nog flink wat blauwe lucht en wat zon, maar vanuit het westen nam toch wel vrij snel de bewolking toe. En vanmiddag overheerste die bewolking ook en dat leverde soms prachtige structuur op. Bleef nog wel overal droog. Morgen zal dat anders zijn, want dan krijgen we toch wel te maken met wat neerslag. Er liggen wat storingen boven Groot-Brittannië, daar kan het af en toe ook stevig waaien. En de wolkenpakketten die erbij horen, die komen toch ook wel helemaal tot aan Nederland. En die wolkenvelden, die zijn soms wat dikker en morgen gaan we dat merken, eigenlijk komende nacht al, als vanuit het westen af en toe wat regen over Gelderland gaat trekken. In de loop van de dag, dat zal waarschijnlijk pas in de middag zijn, gaat het vanuit het westen geleidelijk aan wel weer wat opklaren. Kan de zon er nog eventjes bij komen, maar toch vaak wel veel bewolking. Zaterdag daarentegen ziet er prima uit. Dan komt er een hoge drukgebied boven Frankrijk en de Benelux. En het hoge drukgebied zorgt ervoor dat we in Gelderland mooie zonnige perioden gaan krijgen. En dat het ook droog blijft. Het wordt een mooie nazomerdag. Nou, vanavond en ook in de nacht hebben we dus met die wolkenvelden te maken. En in de late nacht vanuit het westen waarschijnlijk al eerste spatjes regen. Temperatuur daalt naar zo'n 13 of 14 graden en er waait een zwakke wind uit zuidelijke richtingen. En morgenochtend is het dan bewolkt en af en toe regent het bij temperaturen zo rond de 15 graden. In de middag vanuit het westen geleidelijk aan droge omstandigheden. En dan zou de zon nog even door kunnen breken. En die temperatuur die u hier ziet, nou die kunnen we misschien aan het eind van de middag dan nog gaan halen. 20 of 21 graden. En dat alles bij een matige wind uit het zuidwesten. Ja, en dan dat weekend, dat ziet er dus heel aardig uit. De zaterdag, flinke zonnige periode en temperaturen zo rond de 20 graden. En ook zondag moeten we er rekening mee houden dat die temperatuur wel 20 of 21 graden kan halen. Heel misschien dat er in het noorden van de provincie een enkel buitje valt. En na het weekeinde blijft het iets wat lichtwisselvallig, met vaak maxima rond de 20 graden. En dat ligt duidelijk wat hoger dan wat gebruikelijk is voor deze tijd van het jaar. Nog een fijne dag.